Welkom op mijn videokanaal Roger's Journey Channel. In deze tweede aflevering van de serie Plekken ontdekken met Roger in Park Merwestijn gaan we een wandeling door het park maken en specifieke plekken bezoeken die ons iets kunnen vertellen. In de vorige aflevering van Park Merwestijn is er in de video vooral een verhaallijn verteld over de geschiedenis van het park. Laten we in deze aflevering eens stilstaan bij de plekken die meer over het park kunnen vertellen. Hier zijn we aangekomen bij een soort van plantsoen. Het thema hiervan wil wel eens een klein beetje veranderen. Dit stadspark is voor bezoek opengegaan in 1885. Dit dankzij het comité dat in die tijd was opgericht om te realiseren. De gemeente wilde het park immers niet kopen. Het ontwerp van dit plantsoen bestaat uit verschillende soorten planten in een cirkel. Deze cirkel is pas vanaf de lente en de zomer in zijn volle pracht zichtbaar. Hier moeten we dus nu helaas even een tijd op wachten. Het is het herfst. Binnen de ring van de bloemenpracht vind je een symbool met erboven een bord 1885. Dat wegens het 130-jarig bestaan van het park. Dit bord staat op een as waardoor het met de wind meedraait. De bloemenfontein. We zijn hier aangekomen bij een van de fonteinen. Hier stond ooit een sierlijke fontein. Helaas was deze tijdens de Tweede Wereldoorlog vernietigd tijdens een bombardement. Deze fontein was een van de gezichtsbepalende elementen in het park. Deze stond in een ronde vijver met goudvissen en waterlelies. Later werd hier een werk van de Dordtse kunstenaar Jan Asjes van Dijk bijgeplaatst. Dit heeft de naam Bronzen Bloemenfontein. En deze kun je nog steeds in het midden vinden. Het park dat heb ik nou diverse keren bezocht om opnames te maken en het blijft me elke keer weer boeien. Kijk eens naar de bomen die hier staan. Sommige hiervan bestaan al meer dan 100 jaar. Een bomenkenner ben ik absoluut niet. Daar hebben ze overigens wel iets leuks op gevonden. Bij een deel zie je een nummering van bomen. Op de website van Park Merwestijn
kun je een handige boomwijzer vinden die al deze bomen weergeeft en beschrijft. Toen we stilstonden bij het plantsoenetje 1885 vertelde ik al dat we niet alle bloemen en bloemenpracht kunnen waarnemen nu. Dit omdat we midden in de herfst zitten. Persoonlijk heb ik niet zoveel met de herfst en de winter. Ik vind me koud, donkere dagen en de natuur die in slaap gaat. Er is wel één ding dat ik in het begin van de herfst erg mooi vind. En dat is de kleur van de bladeren van de bomen die veranderen. Het witte anderperkje. Dit perkje is er sinds 2022 en onthuld door de voormalig burgemeester van Dordrecht, Wouter Kolff. Je ziet hier 2 driehoekige bakken die tegen elkaar zijn geschoven en zo een ruitvorm maken. Naast de witte anjers zijn de bakken verder gevuld met onder andere vlijtige liesjes. De witte anjerperkjes is bedoeld om veteranen te eren en te waarderen. Dan wil ik nu voor deze aflevering Plekken ontdekken met Roger in Park Merwestijn afsluiten bij de levensboom. Eens in de 5 jaar herdenkt de gemeente uitgebreid de bevrijding bij dit monument. Het is een oorlogsmonument ontworpen door Hans Petri. Op deze plek bij de levensboom lag vroeger Villa Merwestijn. De levensboom is gemaakt van Franse witte hardsteen. Als je goed kijkt, zie je er 4 figuren op de zuil. Deze beelden de ellende van oorlog en hunkering naar vrede uit. Vanuit hier groeit een krachtige levensboom op. Allemaal opgevolgd met een geleidelijke overgang van de oorlogsellende naar vreugdevol en eeuwig leven. De levensboom werd op 10 september 1952 onthuld. Dit was het dan weer voor de tweede aflevering van de serie Plekken ontdekken met Roger in Park Merwestijn. Ik hoop dat jullie met veel plezier naar deze video hebben kunnen kijken. Geef de video een duimpje omhoog en als je nog niet bent geabonneerd op dit kanaal, klik dan nu op die abonneerknop. Tot de volgende aflevering.